Je hebt niks te maken. Ja, dat is mijn uw zuster. Uw zuster. We zijn nou 2 zusters. Kom dan. Oh. Sjaap ze niet nu mee voor de zusters. Daarom gaan we iedere keer weg. We maken dus iedere keer zo weg, en ze komt. Dan verder ze wegmaken, en ze Ja, maar in de stok gevonden. Ik ben gewonnen. Nee, maar mijn zuster, dat is ook niet te redden, gek. Uw zuster bedoel ik. Niet te redden. En die vriendin van haar heeft een hele slechte invloed op haar. Dat zijn al jaren bezig voor die weg te krijgen, maar dat lukt niet. Lukt niet. Die wil ook zuster van ons zien. Maar Vera heb ik gezegd, René. Vera heb ik gezegd. Dat is mijn één zuster en de stapzuster. Die andere... Die zit toes. Eén zuster zit toes, we hebben 4 zusters, 3 zusters. En die is gevallen gisteren, over een toet. Ja, die doen een hele bak en de kronkels. Zie je, shop, zeggen van hoe. Het is een eigen shop, zeggen van hoe. Als ik bedacht had ik een shop metgenomen voor zijn vrouw. Dat is een eigen shop. Dat is leuk, dat is leuk. Ik bedenk het ter plekke. Maar die waren dat sjaap gezogen, Mieter. Nee, dat niet, maar dan lag een tuut op de grond. Shop op pissen. Shop op pissen, ja. Dat ook nog. En dat hebben we zo zoet gelachen. Duffen. Ja. Oh. Dat hebben we ook eens gezegd. Nou, mosterd naar de maaltijdje. Ba. Heb je helemaal niks aan onze zuster? Niet? Aan Vera, neer eens. Je gaat door, hè. Je gaat door. Dat is Geetje. Dat is Geetje.